maandag 29 september. Welkom bij weer een nieuwe week van Bient. Miljoen on tafel. Stef Aversaat van de Lawaai, want die strieden Joet om zijn theater waarom te krijgen. Hage Veldboom die vol net alleen nog meer meters, zwaga's en vissers op de scootjes. En Jelle de Wilde, die maai een mega lotterij, een heel miljoen op Hellywol voor Hantem. Maar ja, 90.000 keer een tientje, ja, dat is een mooi proteel. Dan kun je heel wat deel zetten natuurlijk. Maar het is misschien een beetje te groot, zeg maar. Ja, Jelle de Wilde, dat dacht ik eigenlijk ook toen ik het voor het eerst deed. Hoeveel 400 mensen kunnen er in Hantem? Nou, ietsjes meer, maar wel in die richting. Ja, en dan 90.000 lotten. Ja. Is dat net te gek? Nou, het heet een hele protte. Maar daarom ben ik blij dat ik even nou de gelegenheid krijg om wat tattelen zien. En dan zeg ik even uitlezen van waarom het net echt een protte binnen. Nee, oké. Dat is dus de cliffhanger, dat jij er was. Ja, klopt. Oké, prima. Ben ik benijd naar. Ja, kinddirecteur Stef Aversaat zijn eigen theater waarin Joet zinnen de arbitragezaak van de Lawaai het bouwbedrijf van Norrel, die het bouwbedrijf op slot dien heeft. Nou, dat wie dus de vraag. En ja, daar heb je denk ik vannacht ook maar in de holle zitten. Ja. En mag ik alsjeblieft morgen weer naar binnen, of net? Ja, en het liefst zo snel mogelijk natuurlijk. Want ik ben er nu 3 weken niet in geweest. Hè. Het is ook strafbaar als ik een stapje in het hek doe. Maar ja, we willen natuurlijk zo snel als mogelijk wel verder. En nou, er zijn allerlei mogelijkheden voor. We hebben vandaag daar een kort geding over gehad. Om het zo snel als mogelijk het retentierecht, zoals dat heet, van de aannemer eraf te krijgen. Het slot van het hek. Vrijdag is daar uitspraak over, dus dat is spannend. Ik heb er op zich een goed gevoel over. Maar het is wel spannend. Ik bedoel, je bent nu 9 september was het besluit om te stoppen. En ja, je zit sindsdien op een rollercoaster. Veel belangen. Je bent aan het schaken op heel veel borden. Maar ik ben goed gestemd. We hebben ook vandaag zijn we begonnen met de bouw van een theatertent. Dus we gaan wel los. Ja, maar eventjes waarom nou het effect op jezelf. Ja. Kun je dat omschrijven wat het maar je doet dat je een soort van bandje hebben en dat je dat net meer bezien mooi. Ja. Nou, wat ik net al zei, het is een rollercoaster waar je op zit. Hè? En je zit op verschillende borden te schaken. Maar neem eens een voorbeeld. Ja, je wordt ook bijvoorbeeld het feit dat je heel erg in het nieuws bent alleen al. En ik heb natuurlijk ook een gezin en kinderen die je weinig ziet de laatste 2, 3 weken. Op de dag zelf heeft onze hond 9 pups ter wereld gebracht. En zo gaat het maar door. In de tussentijd is Daar ook win je net bij. Ja, de laatste 6 wel. De eerste 3 helaas niet. En ook mijn zus is overleden in die week ook nog. Dus het is echt een emotionele rollercoaster. Maar aan de andere kant ook van, ja, je staat ervoor. En in goed overleg met allerlei partijen probeer je het beste van te maken. En ik weet dat het een goed besluit is. Maar het is pittig. En ja, hoge bomen vangen veel wind. En nou, daar sta ik dan ook voor. Gisteren hadden we culturele zondag in Drachten. En dan ben je er ook. Mensen gewoon, ik sta ervoor. En als je vragen hebt, kom langs. Vraag me het hemd van het lijf. Ja. Maar ik moet ook eerlijk zeggen dat het wel spannend is. En het is, zoiets moet je niet van tevoren, als je dit weet, dat moet je niet willen. Nee. En ja, het zijn alleen maar verliezers en dat is jammer. Ja, want het is dus zo dat Jorine won bij de Lawaai Del. Dan zucht je bij die stekken, denk ik. En dan zucht je naar binnen. Ja. Van, wat gebeurt er, wat doen ze? Ja. En Miljo er net in en nou is het hele pad. Dan hebben wij de mooie cameraploeg van Midden Binnenwest. Wil je eens even naar de beelden zien? Ja, laat zien. Shit, dit is dan... Ja, kijk. Kun je omschrijven wat het is? Want dat herken je al wel. Ja, wat je net zag was de nieuwe vlakke vloerzaal. Dit is denk ik een van de educatieve ruimtes. Dit is de filmzaal, de Rutger Hauerzaal. Dit is de foyer aan de kant van de cultuureducatie met een mooie trap die hout wordt bekleed. Waar kids op kunnen zitten als ze wachten tot de les begint. Of dat wanneer de ouders hun komen ophalen. Maar wat ik er eigenlijk mee bedoel te zeggen is, wij mochten naar binnen. Ja. Wat vind je ervan? Ja, nou... Ja, hij had mij ook moeten uitnodigen. Had ik enthousiast kunnen vertellen aan iedereen hoe fantastisch het ontwerp op zich is. En kijk, ik snap wel dat de aannemer jullie vraagt om er binnen te komen. Want hij heeft natuurlijk ook iets te zien. Dus ik denk dat het ook in zijn belang is. En ja, het is mooi opgeruimd. Je vindt het dus net vervelend? Nou ja, natuurlijk vind ik het vervelend. Maar ik respecteer ook zijn recht dat hij heeft. En... ja, dat probeer ik wel af te krijgen. Nou, daar heb je een aantal regels voor. Nou, hij wil het niet op basis van de bankgarantie die wij hem willen geven. Want hij heeft een claim. Hè. Vanwege die claim kan hij het op slot doen. Nou, wij hebben daar een bankgarantie tegenover gezet. En normaal in de jurisprudentie
zou die er dan dat slot af moeten halen. Ja. Nou, dat wilde niet. Dus dan ga je de volgende stap doen. En dat is jammer. Dan ga je naar de rechter en zo gaat het door. Ja. En dat is natuurlijk die stap dat Jerven vreet. En dan waarschijnlijk komt er nog heel veel meer achterom. Ja. Aangast dit zojuist. De just 3 weken lang naar die huis. Was het maar zwaar verbouwd heeft en de mooiste net in. Hoe zoest die vielen? Ja, het is een ramp. Maar niet alleen voor Stef, maar voor heel Drachten. Maar voor iedereen, alle verliezers. En elke dag dat dit langer wordt... Ja, nog wel 3 weken. Maar straks wordt het winter. Maar dat spul moet opgebouwd worden. We kennen in Drachten net zonder lawaai. Maar ook om strekkel. Ja, natuurlijk. Als er een mooie voorstelling is, ja, dan ben we daar. Ja. En daarom die lawaai die moeten we kleren. En hoe ze dit oplossen, ja. De namen wordt er net beter op, succes. Dus wij willen hier rond tafel net mijn moddersmieterij. Want dat gebeurt er wel. Er is nou een kundige commissie voor. Ja. Maar er is denk ik wel een frustratie in Drachten van hier dit nou net even wat beter kind. Viel jou dat dat mensen bij je komen? Ja, nou ik voel juist heel veel steun. Mensen zijn trots op de lawaai. En kijk, je gaat niet over 1 nacht ijs als je zo'n beslissing neemt. En het is echt in het belang voor de toekomst van de lawaai. Je moet er niet aan denken dat je straks over 3-4 jaar, wat er bijvoorbeeld in Utrecht gebeurt in Vredenburg, dat er zoveel geluidsoverlast is tussen die zalen, dat je een gebouw hebt wat je niet kan gebruiken. Ja, en dat is wat er... De grote kans dat dat aan de hand is. En dan verwachten mensen van mij ook dat ik daar op een gegeven moment daar een besluit in neem. Van zover en niet verder. Nee. Want, en daar steen je nog altijd achter. Dus ja. Je leest net thuis jongenswekker dat je denkt... Nee. Toch nog even wachten. Nee. Wat is nou het eerste wat je door uit je die kaai krijgt van het stek? Had je naar binnen mooien. Wat is het eerste wat je bezucht? Ik denk dat het geheim van de lawaai, hoop ik dat het weer over me heen komt. Want voor een theaterdirecteur is het van belang dat het gebouw... Kijk, het gebouw is alleen maar functioneel als er mensen zijn. Hè? En het moet de mogelijkheden bieden om straks weer die bruisende schouwburg te zijn die we altijd zijn geweest. En daarom investeer je ook voor de toekomst. Hè? En we zijn een schouwburg die alle jaren zwarte cijfers, dus positief heeft geëindigd in deze tijd van crisis. Dat is best bijzonder. En je investeert ook in de cultuureducatie, die dus nu, met name de cultuureducatie, heeft allemaal nieuwe ruimtes gekregen. Dus lesruimtes voor gitaarles en pianoles en enzovoort. En dat kunnen we nu allemaal op een hele goede manier voor de toekomst aanbieden. En er zijn zoveel talenten in Drachten en de omgeving. Ja, het is zonde dat het gebouw... dat is daarop gemaakt. Dat moet straks bruisen. En als ik dan binnenkom, hoop ik dat gevoel er is. Ja, maar er moet nog een heel stuk gebeuren. Nou, Freed jij er meer roer. Ja. En ontietiet Kim misschien even mooi een mooie lotterij van misschien wat extra geld. Want misschien heb je nog een nieuwe auto nodig of nee, keukenbon of zo. Ik steun het. Ja, want ze geven naar deze mond daar. Prachtig initiatief, denk ik. Ik hier nog nooit gehad, maar je hebt toch als een dwarp 90.000 lotten door je de verkoop van 10 het stik. Ja. Om wat? Nou, als je het is net alleen op dit moment even dat we 90.000 lotten beschikbaar stellen. Dit is meer dan 10 jaar geleden dat al begonnen, maar de probering om een nieuw MFC in hand te krijgen. Een MFC is een? Multifunctioneel centrum. Ja. En dat is er om meerdere redenen, is het heel iets wat misleidend, zeg maar. Nu hebben we een periode van de gemeente een bijdrage gekregen. We hebben heel blij mee binnen. We proberen nu van andere instanties ook nog wat centen te krijgen. Bij bepaalde fondsen en zo soort dingen meer, bij de provincie nog. En als we die centen krijgen, dan hebben we een bepaald bedrag. Hoeveel is dat? Nou, dat is denk ik ongeveer een heel miljoen. Oké. Maar daarmee kunnen wij dus MFC nog net bouwen. Nee, maar ook, dan wil ik even, want ik wil even een mooie soort van brainstorm sessie voor Helly. Want er zit dan op een gegeven moment, zit je met de kroeg. Dit zijn de lotten. Hè? Ja. En dan denkt hij in, zoen wij net eens een loterij van. Oké. En waar zou het dan 90.000? Nou, die 90.000 die is gebaseerd op het bedrag wat wij ongeveer nog opbrengen moeten om de restant, wat niet gezegd, wat boeten de subsidies zo omvalt, om dat in te brengen, zodat we beginnen met de bouw. Ja. Maar waar zou het dan, want ik bedoel, er zit er wel iemand bij die staat van kinnet. 90.000 lotten, we hebben 450 mensen hier te weten. Ja, nee, maar dat hebben wij ook in de gaten van, dat is wel ambitieus. Maar ja, wij wijnen al denk ik in het dorp, wij hebben misschien zo'n 150 of zo. Zo'n 150, ja. Daarmee kun je dat echt niet realiseren. Dus wij zijn echt van doel om een soort van olievlekje te creëren, zodat we beginnen in Hantum. Maar we willen eigenlijk graag de hele provincie erbij beloeken. Want wat is namelijk de clue? Als wij kleben met onze loterij, en dat is denk ik in april, takken meer, dan willen wij ook oren
instanties in Friesland in de gelegenheid stellen om bij ons aan te kloppen met harren. Ek voor een loterij. Ek voor een loterij. En dan kunnen ze de warmhartloterij.nl, dat kunnen ze weer broeken, zeg maar. Dan gaan we met hun dus de zaken bespreken die we nog regelen moeten. En dan kunnen wij op een gegeven moment zeggen van ja jongens, dit is een prachtige komst voor je kan de warmhartloterij broeken. En dan hebben we een site. Nou ja, maar je hebt ook, dat zie je de meeste naast van Lut, denk ik. Maar je hebt ook een paar prachtige ambassadeurs voor die een promo-filmpje voor je maken. Zit er even een zin? Ja, dat is natuurlijk graag. Okay. De Warmhartloterij is een nieuwe loterij. Er zijn prachtige prijzen te winnen. Wat te denken van de haarprijs? Een VW Golf Zon. 40 badskippenchecks. Of jouw reischecks. 5 keuken- of sanitair checks. Want Levenbrus maakt je met mij al. Ja, er zijn natuurlijk volle meer mensen die het wat geld nodig hebben. Agen, wat vies dan dit initiatief? Dat is natuurlijk zelf echt een dwarfsman. Ja, ik vind het geweldig, maar ik vreeg me jou, een loterij, dat doe je aan mij, omdat je, wat het voor is, dat draag je een warm hart aan. Maar net iedereen die... Zo stond dienst, Jan, voor het multifunctioneel centrum in... Nee, want dat, het multifunctioneel centrum van Jennewaard wie of van Aardige, klaar, oké. En dan hoop je ook nog dat je die auto winnen. Maar goed, misschien rent het wel geweldig. Ja? Misschien wat is daar de verwachting van? Succes. Ik ken best. Ik zei correct al van, wij proberen dus die oliefrek wat groter te maken. Zodat wij mensen bijvoorbeeld in Lemmer de warm verkrijgen kunnen om een lot voor uw loterij even te kopen. Want als wij aan ze klaar zijn, dan kan Lemmer zich ook melden met een bepaald project. Wat ze daar hebben van jongens, maar luister, wij nog een ton horen voor een of andere veststijger of zo. Dan ben ze van harte welkom, want dan willen wij hun daarbij helpen. Maar die warmhartloterij, dat moet dus iets wijzen aan in Friesland. Wat structureels. Ja, structureels. Ja. Er zit natuurlijk ook wel wat meer achter, denk ik. Hè? Want er bent warm die krijgen zo'n multifunctioneel centrum. Is het ook een vorm van protest richting de gemeente Dongeradeel? Nee, helemaal niet. Nee, wij weten wat we in Dongeradeel hebben. En we gaan zeggen, oké, dat bedrag kunnen we krijgen. Wat hebben we nog aan min? En hoe kunnen we nou inrichten dat wij het restant wat we nog broeken moeten, binnen krijgen? En zouden we dan even op deze loterij komen. Waar gok je hem op? Op de opbrengst van de verlodding? Wij proberen om 6 ton op te brengen. 6 ton? Ja. Dus je hebt nou 90.000 loten, dan moet je dus 60.000 verkepen. Wij proberen 90.000 te verkepen. Daar moet nog even kansspelbelasting van aan en dan hoort 6 ton hoort toe. Oké. Ja. Doe je zelf ook mooi? Ik doe zelf ook mooi, ja. Hoeveel loten? Nou, ik kan 1 keerpje, ik kan 3 keerpje, maar ik kan ook 100 keerpje. En hoeveel doe je ook? Nou, ik doe vast 100. 100? Ja, zeker. Voor €1000? Ja, waarom net? Ja, nou waarom net? Ja, ik vind nog een bedrag. Ja, maar ik bedoel van, wij komen daar nou wel uit, die meerschip. Ja. En wij proberen dit vork wat te krijgen. En dat wij nog zeggen van, wij doen het mij, ja, wij slaat dat nog op. Dus het is Wij- puur... wij het zijn is de wel een ambassadeurs. mooi stukje meerskipzin, hoor. Ja, Dit zou zijn de culturele hartstikke in, hoor. Ja, nee, maar daar zitten we hier. Wij proberen andere mensen oor te halen om op dit moment even mee te doen met MFC Handem. En takken hier, als we er naar binnen, om iets voor Jennewaard te doen of voor Lemmer of voor Drachten, weet ik veel. Ja, Dat is Afhankelijk een beetje van... de participatiemaatschappij. Hè? Ja. Zo Ja. van, Want helaas is het zo dat gemeentes en de overheid, die gaan staan gewoon minder geld te besteden. En wij kunnen met z'n allen de verzwaring, met z'n allen, en natuurlijk met z'n allen dus de verzwaring dat we die 90.000 laten onder de man brengen. Nou, het is duidelijk. Ik geloof Thomas niet, hè? Gaat hij los? Thomas die dan keer los op basisschool in Handem. Ja. Denk erom, daar zitten dus potentiële gebroekers van het MFC. Ja. Die letten ballonnen Maar er op. zitten geen autocoureurs nog, hè? Nee, nou net. Nee. Maar die krijgen orenprijzen. Oké. En de wethouder van Dongeradeel die keert het eerste lot. En er zijn wat orenmeesters die uit Noorden binnen. Dus we hopen daar een prachtige mooie dag van te maken. Mooi daar dan bij. Succes. Ja, maar ik uit Noorden. En ik hoop dat jou die auto wint. Het zou wel mooi wezen. Ja, Ja. we gaan verder modereren, want het wie een drege simmer voor de beste ambulance Zuid-Eerst-Friesland in Drachten. Door een conflict met het bestuur stapte de helft van de vrijwilligers op. Ja, en hoe vang je dat dan op? Nou, daar hebben wij de hele week omdenken voor. En Joet zorgen wij hoe de nieuwe vrijwilliger André van Vliet inwerken wordt. Ga je net op de tafel? Dat vind ik niet prettig. Mij een protten bij mij, maar net op de tafel. Meneer Kat mee? Hij zit nog in een gewoon draadkooi. Ja. In principe leert de opleiding in de praktijk. Je moest een affiniteit hebben natuurlijk met beesten. Dat is het belangrijkste. Maar ook met mensen. Want in principe hast eigenlijk meer met mensen te maken dan met dieren. Maar het gaat wel altijd om een dier. Van elk dier wat we hebben maken we een foto.
En dan, als die leeft, zetten we hem erbij op de site. Als die dood is, niet. Dan hebben we wel een foto voor als mensen graag wilden komen kijken of het hun kat is, voordat ze de kat in het echt zien. Ja. 2 witte voorpoten, rechter achterpoot witte kous. Ja. Dierenambulance Zuidoost-Friesland met Bernadette. Wat voor hond is het? Het is een blonde labrador. Dat is een collega die, Johanna, die heeft een hond gevonden. Die liep daar over de weg, die werd bijna aangereden. Oh. Dus die heeft ze van de weg afgehaald, maar er loopt niemand bij, er is niemand in de buurt. Ja, daar heb je hem. Dierenambulance Zuidoost-Friesland met Bernadette. 814. Hallo. 0, 0, 0, Nou, die heb ik hier aan de riem. 9, 7, Ja. 1, 7. Dan is het dus wel van die mensen die in die map staan. Ik heb altijd al wat met dieren. Ik heb thuis allemaal dieren. En ik vind het toch wel leuk om ze ook te helpen. Ik dacht van, nou god, ze hebben heel weinig personeel en ik heb tijd over eigenlijk. Hè, naast het andere wat ik doe. Ik denk, nou, dan meld ik me daarvoor aan. Wie is daar? Hij hem hier voor? Eindje verderop. Ja, hij doet het hem zelf wel in. En wij moeten er ook op letten. Maar ja, een vrouw die dat op jatskippen naar binnen en toen er waarschijnlijk ergens tussenuit flipt. Ja, kan gebeuren. Nou, er zit wel een ritprijs hoor. Dat, Ja. Nou, wat zit erop? €100. Oké, Wie maar net- van berekken kan net bij. Nee, dan komt 51 administratiekosten bij. Ja, dat is prima. Maar dat is prima. Ja, dan sturen we wel op, is geen probleem. Ja? Normaal ben ik op tier, dit keer net. Ja, we zijn nog op die, want hij is net onder de auto gekomen. Dus dat is het belangrijkste. Ja, toch? Ja, kilometerstand. Ja, dat jet er al hierbij. Mooi meer. En omdat het sneeuwend bistendag is, binnen wij van Bient benijd naar jouw leuke filmpjes van jou en je huisdier. Ja, stuur die op naar bient@omroepfriesland.nl en de leukste insturing krijgt een verwend pakket voor jouw huisbist, zo moet ik het zeggen. Ja, waar het visser, meter of brouwer hiet, die kinderen haast net ontkomen, die worden scootjesieler. Maar als de boer, de Vries of de Jong of Lausma hiest, ja, dan wordt het een stuk dreiger. En Age Veldboom die is daarom een soort van bemiddelingsbureau begonnen. Age? Ja, dat ben ik net begonnen. Nee, dat maar dan wist hoe dat zit. Want Nou, er ik moeten wat ben- mensen op die scootjes komen. Ja. Hoe zit dat? Krijg ik, Nou, ik ben een van de leden van de commissie van de NITEM. En die had meerdere initiatieven die voor de NITEM, dat is ik om het scootjesielen voor letter te bewaren. Maar er is dus nou zo dat er op bepaalde scootjes te min bemanningsleden? Dat zie ik net zeggen, maar ik weet wel dat er meesten binnen die zeggen, oh, dat wonen wij. Ik wil eens een keer doen, maar hoe kan ik er nou opkomen? En wij zijn vanuit die commissie de NITEM, elke een heeft een eigen functie. Ik dacht voornamelijk de jeugd, squalban. Maar Joop Lauwenaar die zei, we openen een Facebookpagina en mensen kunnen hun daarop inschroeven. En nou... Zoet het wezen afzet? Ja. Even al die ik agressie. heb al aangemeld, maar ja, ik ben geen band. Ik ben wat ouder. Nee, maar je moet er wel een beetje ja, sterker maar zijn. hij kan wel aan de fokkers komen. Ja, dat kan wel dat goed. is hartstikke leuk. Ja. Maar de meesten die er totaal geen ingang hebben, die kunnen op die manier een ingang vinden. Wat is er rond voor Big Leagues, een boerenman van het Grijdeloon om op het scootje van Grauw te komen? Zou dat kennen? Nee, dat gebeurt net samen, natuurlijk net. Want je moet ter zake deskundig wezen. Je kan net samen iedereen samen aan boord helpen. Maar ik weet dat er meesten zijn die zeggen van, nou, ik wil best wel graag ergens even wat meer in die wereld bekend raadje. Nou, ja. En die kennen ze een keer mij. Oké, nou, mooi initiatief. Een ander initiatief is dat zo, wat was Krekkel zei, is toch weer met de jeugd erbij beloeken worst. Juster is er een evenement geweest. Ja, dat wie eigenlijk de activiteit van Aron Weekend. Freetium bij ze alle keer in het Scootmuseum geweest. Ja, wie zorgen ze kom? Wie een... Wat gebeurt hier? Okay. Oh, dit is nou bezig bij de Smit. Hier moet ze... je bent zo'n boom, maar de preem.
Ja, een mooie actie. En dit is skoukenzielen. De GWS-skouwen op een Pikmar. Nou, eigenlijk is dat een platbodem. Eigenlijk een mini-scootje, zeg maar. Je had ik een losse broek, had ik een twaswurden, een platboom. Het is voor de jeugd heel duidelijk kennismaatje, maar een stukje cultuurhistorie. Wat was Friesland te bieden na? Ja, want Jim in Hantem hebben dat helemaal niet, hè? Wij hebben geen scooter in handen net, nee. Is het wat voor jou? Om op een scooter te varen? Nee, van mij net. Ik ben net een wetterman net. Nee, maar dat hebben ze daar in die stikken. Vinden ze dat helemaal niks, hè? Nee, maar het gaat dus ik net alleen nog om de jeugd dat ze alle keer op een scootje stappen moeten. Maar gewoon kennismaatje, maar dat stukje cultuurhistorie. In het scootjemuseum, ze moesten fokhuizen, ze moesten die preem vooruitbomen, ze moesten de zwurden op en del. En in het museum, ze moesten boeten met een kroren, met turf, blokjes turf, over een loopplank. Nou, een van die banden die hier geen idee wat dat er nou mee te krijgen hier. Die scootjeshiel, daar moeten we wat scheef en we moeten... Ik zei, maar vroeger moesten ze met turf varen. Nou, dat hele brokje cultuurhistorie, dat is belangrijk. We gingen het over, er moest Xaan en Grind vroeger in die skippen. Alle vracht die het vervoerd. Bij een van die banden die zei van, zand was dat voor de ballast. Ja. Of een vrouw die mocht in de bergen dat skiploeken vroeger. Het moest op het jaagpad. En een van die banden die vreet. Maar meneer, waarom was die motor kapot dan? Die had geen idee dat de scootjes vroeger geen motor hingen. Dat meisje zelf of een hinder huren of maar de boom, dat skip vooruitbomen. Maar dat stuk cultuurhistorie. Nou, dat en wat verneemt dan aan het eind van zijn weekend? Dat die band een heel soort leert had. En dat ze er op een andere manier joggen. Ja. En wat zei ze dan? Nou, de meesten zijn helemaal enthousiast natuurlijk. En dan is het de vraag, want de vraag is van, als je zegt, we willen de band ontzielen krijgen. Stappen ze in een polyesterbootje. Nou, Marit Bouwmeester, wereldkampioen, dat is toch super. Maar gewoon in Friesland op een GWS-kou of op een preem of op een scootje, een stukje cultuurhistorie. Ja. Dat is belangrijk. Ja. Nou is het unieke van bijvoorbeeld de SKS, dat het al die familiaire band binnen. Dan als skipper mast uit zo'n familie komen. Vrij strikt is dat. Bemanningsleden is dat oors. Verwachten ze dat er in de toekomst problemen ontstaan? Nee, geen problemen. Nee, want dat is reglementair fastline. Dat de skipper die komt uit het skipperslaag. Nou, bij de IFKS is die regel net. En daar ben dus ik al volle meer mensen. Nou, was toen een boer van de Grijde. Ja, maar die kan best de kans krijgen om daar toch bemanningslid te worden. En dan later zelfs skipper te worden. En wat vind je zelf mooi? Want dat is zelf een veldboom. Ik net nee, ik kom net uit het skipperslaag. Nee. Mijn beppen weer nog een mink. Maar ja, dat is al haast 4 voet. Nee, ik vind dat... maar ik best dat de IFKS en de SKS naast elkaar bestiert. En daar stuurt weer wel eens wat wrijving. Dat is eigenlijk dat nou voorbij. Het zijn 2 groepen die het naast elkaar bestaan kennen. En elk hun eigen achtergrond hebben. En dat biedt elkaar net. Ze leren elkaar zeilen, ze leren elkaar zwemmen. En zelfs bemanningsleden die over en weer heen en weer stappen. Dus het kind... Ja, sorry. Hoe ben je daar bij het scootje gekomen? Want je bent niet geen schippersfamilie. Maar het scootje heeft je wel zo gepakt dat je dus van belang vindt dat je de kinderen... Ja, leuk dat je dat vraagt. Ik was binnen de zeilschool altijd met die surfplanken en die kano's op dat scootje. En we gebruikten het schip eigenlijk meer als varende zeilschool. En pas langzamerhand zijn we meer en meer met dat scootje gaan wedstrijdzeilen. Maar vroeger, ik was eigenlijk niet zozeer met dat scootje bezig. Nee. Dat is later gekomen. Dus mensen moeten veel op de praktijk op het scootje zitten om ervan te gaan houden? Dat hoeft niet per se, maar je moet er wel, als je ervoor gaat, helemaal voor gaan. Iemand die zegt van, nou ja, ach, ik wil wel een keer meevaren, daar rij je niks om. Je moet ik mij trainen, je moet ik dat skip mij onderhouden. Nou, het is natuurlijk, er komt een Facebook-site, daar hebben we nog volle meer over. Had je wel een keer daarop inscrollen. Ja, dan zit er misschien nog een avondzaad onder het helemaal. Stichting de Night Team. Oké, Stichting de Night Team. Nou, dit wie bent, van Joen. Morgen zit je aan tafel Hilke Speerstra om te vertellen hoe zien nijste boek op klompen troch de Dessa. Dank voor het zien en een hele mooie Joen verder.